Hallo beste kijkers, ja, ik sta nu bij Chalet Bergrus. Ik heb zo meteen een interview met oud-gouverneur Theo Bovens. Blijf kijken, wat is los in Maastricht, wat is los met Theo Bovens. Hoi, wat is los? Boe, in Maastricht. Ik ben onderweg, voorzichtig af wat los is in Maastricht. Ik ga naar Zeug en ik blijf zo lang op de weg, tot ik weet wat los is in Maastricht. Ja, beste kijkers, neven mij zit Theo Bovens nu, hè? Ja, gewoon burger. Ja, gewoon burger, ja. Ja, je ziet toch iedereen met gestopt als dat gegeven had, hè, want je wilde eigenlijk nog even doorgaan tot een vervanger. Ja, maar dat heb ik toch gemerkt al een week, dat is toch bijna niet te combineren. Dus de eerste de beste vergadering moest de kunst, beginnen ze al afscheid van zich te nemen, beginnen zich al zorg te verklaren of heilig te verklaren en dan je moet ook nog veel gebeuren. Ja. En die combinatie was eigenlijk niet te doen. De kind is niet tegelijk dat hij het afscheid nemen en nog 6 maanden eigenlijk volle partij aan het werk zien. En, dus ik heb eigenlijk gezegd dat laat de waarnemer maar nu komen en niet over 6 maanden. Ja, ja, je zit toch al heel lang in de politiek, wethouder geweest. Ik wou even terug en kijken, 1994, ja. En sinds 86 weer in de gemeenteraad gekomen. Ja. 26 jaar. En toen wordt je zo vertellen over dat stukje van die... De Zuidzijde stad is toch wel schoen, wat we allemaal in die tijd, die 90er jaren en de eerste jaren van 2000 allemaal hebben gedaan. We hebben het ceramiekterrein natuurlijk laten komen. Maar ook toen vastgelegd dat ze niet hoger maar boven is 80 meter. Dus dat Zuid ook allemaal in die stad terug. En de Zuidzijde, dat zeg ik altijd tegen gasten, als ik vanaf de stad uitlek. Dan hij Zuid dat Maastricht niet breed maar lang is. Het is heel lang en helemaal heel kort. Het is een stad in het dal en dat moet het ook blijven. Ja. Dus, ja, en nu heb je vrije tijd. De toekomst, blijft van de politiek? Of, Ja, daar kan ik nog niks van zeggen. Het is zo kort. 10 dagen geleden was ik nog gewoon gouverneur. En dus eigenlijk in een week tijd wist ze een baan kwijt. En dan hebben ze dat gehad. Dus ik moet nog gaan nadenken wat ik ga doen. Dus het is eerst de keer weer aanvragen en dan dat soort dingen regelen. Ja. En dan moet ik gewoon kijken wat ik ga doen. Dus als je leuk hebt, zou zeggen bel mij. Ja, precies onderweg met Theo Bovens en dan de snor op de auto. Hè? Ja, zo is dat wel. Ja. Maar ja, we zien wie dat bekend is geworden, zie weer een rondgang kan maken van de leuke vraag. Ja, er is een van us. En er wordt toch nog altijd, je hebt vroeger altijd wel eens gehoopt, ik zou toch nog wel eens een keer de burgemeester van de stad willen zien. Dat is al een tijd geleden overigens, maar je hebt dat ook al eens een keer gehad. Ja, het schoonste wat ze kunnen zweuren is Prins Carnaval. Hè? Maar wie ik dus in 86 in de gemeenteraad gehad, was 24, 26. Dus dan weer Esther Zorger, die was toen ceremoniemeester van de Templiers. Zei Theo, ja, dan gaat nu de politiek en dan kan ze nu nog kiezen. Als ze doorgaat en dan wil ze gemeenteraad zitten, dan wil ze nu met prins. En toen heb ik toch maar gekozen voor als dit. Achteraf zou ze zeggen, dan wacht maar niet, dan wacht ik nu in. Maar dat heeft flauwekul. Nee, dus burgemeester was inderdaad schon wel eens een keer een droom. Maar nu heb ik zo gehad van, gouverneur is ook fantastisch geweest. Dus voor mij is dat een gesloten boek. Dus, nee, oké, maar bij de meeste lui in Maastricht nee, want die zeggen van ja, over 2 jaar dan gaat onze burgemeester gaat dan met pensioen. Ja, maar dan moet je ook zeggen, dan moet ze misschien ook een stad kiezen voor jongeren. Dan ben ik tegen de 63, dus dan moeten we dat maar zien. Die gaan ze dan tijdelijk zo zien of anders, maar dat moest, ik denk dat Maastricht echt ook dan in die tijd echt nieuwbloed nodig heeft. En ik ben niet van de wereld af, ik kan me overal mee bemoeien, maar laat dat rustig in de naam worden. Maar dat zien we dan. Ja, de corona, het eerste jaar zonder carnaval, zonder Hermanieke. Wie heb je dat ervaren? Dat was wel lastig, moet ik zeggen. Dat doet ook wel pijn. We hebben toen alles verseerd, de vlag uitgehangen, we hebben ook slingers opgehangen en medailles tegen de muur en zo. Dus alles viel maar van normaal doorgedogen. We hadden de gehaksballen ingeslagen, de telefoon, de hieringen, dus eigenlijk gewoon weer van eigenlijk altijd doen. Ja. Alleen de gast niet op stap. Dan drinkt ze maar deze bier toe, maar ja, de komt toch niet in een sfeer. En als ze dus niet de stad in gaat en de gast niet lopen, dan missen het misschien niet. Maar het heeft me wel pijn gedaan, ja, dat is jammer. Ja. Dat is een verloren jaar, hè, zou ik zeggen. Laten we hopen dat we volgend jaar wel... dat in. Ik heb speciaal het geld in een putje geduid voor volgend jaar. Kunnen verdubbelen. Jij mist je niet Prins Carnaval gaan worden? Nee, dat gaat dus een oproep. Nee, dat is helemaal niet. De Templiers, jij hebt het gehuurd, misschien is een kandidaat. Nee, oké. Maar oké, dus de toekomst... Dat gaat voor u even genieten van de vrijheid natuurlijk. Even een maand, 2 maanden misschien even rust pakken en dan rondkijken wat we kunnen doen. Want ik ben nu 61, dus ik ben nog te jong om nu met pensioen te komen. Dus, dus ik wil dat wel gaan doen. Ja. Oké. Ja,
Je mag het tegen uw kiekers zeggen, want ze Nou, zeggen altijd Theo zijn er van ons. Ja. Ja, ik wil dat zeker even tegen de lui zeggen. Ik heb zoveel reacties gekregen van lui in Maastricht, maar ook van daarbuiten natuurlijk. Maar zeker nu het Maastrichtse publiek, van lui die me gesteund hebben in de afgelopen 2-3 weken. En dat geef je appjes of anderszins. En ik wil ik daar echt heel hartelijk van bedanken, ook namens mijn vrouw en de dochter. Dat heeft heel goed gedaan. Dat geeft een warm gevoel, een warm bad. En als ze zegt van, je moest het van een toesfront hebben, dan heb ik het echt de afgelopen weken wel gemerkt. Dan heb ik het van de toesfront Maastricht. Dus dank daarvoor. Ja, beste kiekers. Interview met Theo Bovens. Ja, vooral eens op de hoogte na. Wie weet, misschien gaat er misschien over een week. Ik blijf de zender toch volgen, dus, ja, dus... ik weet wel wat los is in Maastricht. En misschien nog eens een keer wat los is in Limburg. Ja, oh ja, alles los in Limburg. Ja. Beste kiekers, bedankt voor het kijken. Oh, ik weet wat los is in Maastricht.